op het weg van het kruis. 7 yabi baboso. 7 sleutels voor jullie. E probe yabi. De eerste sleutel. Corda. Quem escolhe boso. Denk wie jullie uitgekozen heeft. Corda quem escolhe boso. Herinnert, denk aan wie jullie uitgekozen heeft. Boso prome yabi. De eerste sleutel. Deus escolhe boso. God die jullie uitgekozen heeft. Tá formado para você ter uma relação com ele. Verwacht dat jullie een relatie met hem zullen hebben. Me está papiando de uma relação íntima Ik com spreek Deus. hier over een intieme relatie met Mas God. uma pista que trabalha que nós não por raciocínio sem Deus. We kunnen dit werk niet zonder God doen. Dat heb ik gezegd. Ministério não dá diz para proc. De bediening is niet alleen maar glitter. Não dá diz de um show. Het is niet een show geven. Se estava dando diz de um show, Als het voor een show ging, a nós tudo paciente. dan kan iedereen het doen. Não para o ministério real. Maar de echte bediening Tá no momento como para para. is het moment dat je kan staan Tem situação difícil. in moeilijke situaties. No momento como para para. Het moment dat je kan staan Ribe caminha de cruz. op de weg van het kruis. E queda para. En blijven staan. Sempre. Alle tijd. De focus. Gefocust Ribe cruz. op het kruis. Hebreus 5:4 da missa no. Hebreeën 5:4 zegt ons. Nenhum ente não dá uma sumessa dignidade de grande sacerdote. Niemand kent hemzelf als grote priester. Deus misteria me para receber dignidade a God moet hem geroepen hebben om dit te krijgen. maneira a. Zoals Aaron. De dos yabi. De tweede sleutel. Turcos como da raça. Alles wat jullie doen, Racia para Deus. doe het voor God. Turcos como da raça. Alles wat jullie doen, Racia para Deus. doe het voor God. Romanos para se mover para rende. Als je het voor de mens zal doen, Tem ministério. in de bediening, Logo não sobrevive. zul je niet overleven. Passou rende tá isso aqui tá bom. Maar vandaag vindt het zo, Manhã rende não tá aí tá bom. morgen vinden ze het niet goed. Também botem com racia para Deus. Dus je moet het ten alle tijden voor God doen. De meu coração para Deus. Vanuit je hart voor God. Mas de Colossenses na 3:23 cabeça no. Zoals Colossense 3:23 zegt. Roupa e rende da falha nessa. Vele mensen falen hierin. E tá pensando no possível. Daarom kunnen ze niet verder. Tá pensando no porque na parar. Daarom kunnen ze niets. Passou na pista da rima rende. Want ze zijn gefocust op de mensen. Não focus da robê. Ze hebben een verkeerde Não focus. posso focus. Maar jullie focus Mas da rima é sul. moet op degene zijn. É sul as coisas. Degene die jullie uitgekozen heeft. E ore. Dan, Turcos com posso raça. alles wat jullie doen. Me di turcos com posso Ik raça. zei, alles wat jullie doen, Posso lo raciele para Deus. zullen jullie het voor God doen. Solamente para Deus. Alleen voor God. De três yabi. Derde sleutel. Que da den é palavra. Blijf in het woord. Ministério sem palavra não dá vai. Bediening zonder het woord dat gaat niet. Nós temos que de palavra. We moeten in het woord blijven. E cada oportunidade que apresentar avançar dentro da palavra. Iedere moment die er komt, ga vooruit in het woord. Buscar passinha mais. Zoek om meer te leren. Deus que também são nós. Nós stop de ler esse book aqui. Hou niet om met het boek, over het boek te lezen. Que In het também boek te se lezen. meditar e vai de dia e à Denk noite. erover na, dag en nacht. E assim preciso o qual temos que vir dentro. Doe hetgene wat het boek zegt. Passou para agora ele logra bometa não. Zal je je doelen bereiken. E logo tá exitoso. En je zult succesvol É zijn. que eu vou repetir essa corda me apisado para botar forte e valente. Hij zei, zorg dat je sterk en moedig bent. Não tem medo de dolor, não é de espantar. Wees niet bang en word niet ontmoedigd door de mensen. Não é de espantar, moço. Laat niemand jullie bang maken. Não tem medo. Wees niet bang. É que diz o Senhor, meu Deus, não está com você. Onde com você vai? De Heer, jouw God, zal altijd bij jou zijn, waar je ook gaat. Que me queda de palavra. Dus blijf in het woord. Gostam de três chaves. Dat is de derde sleutel. De quatro chaves. Vierde sleutel. Cuida você mês e você família. Zorg goed voor jezelf en je familie. Timoteo 5:8 da missa noite. In 1 Timotheus 5:8 zegt ons. Se um ele não cuida sua mês família. Als iemand zijn eigen familie niet voor zorgt. E especialmente estão com também que também vai tentar assunto En speciaal degenen die in zijn huis wonen. Ela diz ela rechazar sua fé.
dan zegt hij dat hij zijn geloof verworpen heeft. E ele disse, nós muitas que está pior estão com outra querem. En zo'n iemand is erger dan degene die niet geloven. Que mesmo de tu cuida, você de tu cuida você mesmo. Dus jullie moeten jullie zelf verzorgen. E cuida você família. En jullie familie verzorgen. Balança. Een balans moet erin zijn. Sabedoria. Wijsheid. Que hora sim, que hora não. Wanneer wel en wanneer niet. No momento ali atrás do ministério. Op het moment dat ik in de bediening kwam. Mas querido, de todo momento coreia, se compreende com todo me agrada a Deus. Ik dacht dat ik naar hok naar her moest rennen om God te behagen. Me aluguel comida tenho cuida de mim mesmo. Ik ben vergeten dat ik mezelf moet verzorgen. E cuida minha família. En mijn familie verzorgen. Mas eu me quero servir Deus. Want ik wou God dienen. Que minha vida dá hasi. Dus ik deed en deed maar. Sim, a missa não. Leer om nee te Você zeggen. tem mais de missa não. Jullie mogen nee zeggen. Sabedoria. Wijsheid. Que hora sim, que hora não. Wanneer wel en wanneer niet. Mas o dia da minha igreja é para slow Want sommige mensen komen naar de gemeente om jou te slopen. Não tem relação com Deus. Ze hebben geen relatie met God. E não quita nossa relação com En ze Deus. willen onze relatie met God wegnemen. Sabedoria. Wijsheid. Escuta-me, bom. Luister goed naar mij. Pedir Ik zei sabedoria. wijsheid. Que hora sim, Wanneer wel que hora não. en wanneer niet. Então não sinta você culpado por seu não. En voel je eigenlijk niet slecht als het een nee is. Não permitir nada estranho você em relação com Deus. Zorg dat niks tussen jullie relatie met God inkomt. Você tem 4 chaves ainda. Dat is de vierde sleutel. De 5 chaves. De vijfde sleutel. Confia em Deus de toda situação. Geloof, vertrouw in God ten alle tijden. Constam por abaixo de uma maneira. De dingen kunnen op een bepaalde manier gaan. Constam por abaixo outro filho qual você pensa. Ze konden anders lopen zoals je dacht. Constam por abaixo outro filho qual você deseja. Anders dan je wou. Deus sabe. God weet het. Deus sabe como. God weet waarom. Vida confia em Deus. Ik geloof in God. Não obstante a situação. Ondanks de situatie. Não obstante como não vai. Ondanks hoe de dingen verlopen. Deus sabe eu. God weet het beter. Essa que dá. Hij weet wat hij doet. Então você me confiança da gente. Daarom is mijn vertrouwen in hem. Confia a Deus. Geloof in God. De tudo lo que posso dar. In alles wat jullie doen. De toda situação. In iedere situatie. Posso de 5 chaves. Dat is de vijfde sleutel. Posso de 6 De chaves. zesde sleutel. Correr. Kies. Posso botar de correr. Want jullie moeten kiezen. Durante que dentro de correr. Iedereen hier aanwezig moet kiezen Para escutar stem correto. om de juiste stem, naar de juiste stem te No luisteren. centro do ministério tem assina tanto stem. In de bediening zitten er zoveel stemmen. Assina tanto stem para ser inseguro. Zoveel stemmen om jou onzeker te maken. Assina tanto stem para paralisado. Zoveel stemmen om jou te verlammen. Assina tanto stem para contaminado. Stemmen om jou te contamineren, om te Para não besmetten. morrer se ele não é do Deus que. Om niet hetgene te doen wat God wil. Dat A je do hobby faz ser humano se nós não pagatino. Pode mais na ouído na externa e. En als je niet voor zorgt, dan krijg je die stemmen te horen en dan luister je ook E naar. depois quando me diz pero de como te dúvidas daqui. En daarna zeg je, ja, waarom twijfel ik zo? Que tá passando? De como te miedas daqui. Waarom ben ik bang? Wat is er gebeurd? De como te sentir inseguro. Waarom voel ik me eigen onzeker? Passou de externa com barra de Want je stond open voor die Sabe, stem. você tem que escorrer Daarom moet je kiezen qual stem bota escuta. naar welke stem je luistert. Para você escuta stem correto. Zodat je de juiste stem luistert. Rita caminha de cruz. Op de weg van het kruis. Três pessoas foram confrontadas com diferentes stem. Werd Jezus ook geconfronteerd met verschillende stemmen. Stem não qual questionar sua autoridade. Stemmen die vragen stelden over zijn autoriteit. Diferentes stem. Verschillende stemmen. Stem de Satanás com a se bota de Deus a citalitai. Stem van de Satan dat zegt, ja, als je kind van God bent, doe dat en dat. Pero ela escorre Maar hij koos para escutar stem correto. om naar de juiste stem te luisteren. Stem do Espírito Santo de Deus. De stem van de Heilige Geest van God. Stem quando está sendo inseguro. De stem die je niet onzeker maakt. Stem quando está condenado. De stem die je nog niet veroordeelt. Stem quando está podendo paralisar. Die jou niet verlamt. Escorre Kies. de 6 chaves Dat is de zesde sleutel. para escutar stem correto. Om naar de juiste stem te luisteren. De 7 chaves, De zevende sleutel. assim nós não parte. Doe jullie deel. Romanos não pode mais conosco parte. Wij kunnen niet meer dan ons deel doen, broers en zusters. Sempre check bom mês. Kijk altijd naar jezelf. Check nos na mês. Kijk naar jezelf. Sempre contra Deus. Vraag aan God. Tata bota contra
Ben je blij met mij, Vader? Então, se Deus está contente, está claro. En als God tevreden is, dan is het klaar. Passou, está quem escolhe, moço? Wie heeft jullie dan uitgekozen? Que manda Deus tem que estar contente. Dus God moet tevreden zijn. Se ele não está contente, Als de mensen niet tevreden zijn, tá ainda é seu problema. dan is het probleem aan de mens. Amém, ninguém, se ele não está contente, Ik zei, als de mensen niet tevreden zijn, tá ainda é seu problema. dan is de mensen hun probleem. Deus precisa estar contente. God moet tevreden zijn. Cada vez check. Ga jezelf na. Check se a Deus. Kijk bij God. E raci posso parte. En doe jullie deel. Romana, você sabe que tem a nós que hobby. Vaak willen we vaak veel dingen. Nós que para tu rende convertir. We willen dat iedereen bekeert. Nós aqui me dá papiando, tu rende convertir. Ora nós que tem ministério, nós está hobby fanático, amém. Als we Tu in de rende bediening de zijn, convertir. zijn we fanatiek. Iedereen moet bekeren. Tu rende de confia Deus. Iedereen moet God geloven. Tu rende de avançar. Iedereen moet vooruit gaan. Que a nós está hobby fanático. Dus we zijn heel fanatiek. Não para nós tem quase nós parte. Nee, maar we moeten ons deel doen. Se ele não que confia Deus, Als de mensen niet God willen vertrouwen, tá não é necessário. dat ligt dan aan hun. Se não que convertir, Als ze niet willen bekeren, tá não é necessário. moeten hun weten. Bostan tem que raci, bostan parte. Jullie moeten jullie deel doen. Deus quer para nós assim, nós parte. God wil dat wij onze deel doen. Pastor, Deus está contente conosco. Want dan is God tevreden en blij. Ora, você se você parte, Als jullie deel doen, Deus está contente. dan is God blij. De chete-llave, Dat is de zevende sleutel. raci, posso parte. Doe jullie deel. Todo momento. Ten alle Me tijden. dá papiando ali. Sempre de focus, ribe cruz. Ten alle tijden gefocust op de kruis. Daar spreek ik over. So Cristo Jesus disse, sou que seguir. Want Jezus zei, degene die mij wil volgen, Mas tem lubida na mesa. moet hun eigen aan de kant zetten. Isso na cruz. Hun kruis optillen. E seguir. En mij volgen. Para ser suco que salva sua vida. Maar degene die zijn leven wil redden, Não perder. zal het zeker Mas verliezen. suco entregar. Maar degene die overgeeft, É suco do na Deus. degene die aan God geeft, Sua vida. zijn leven, Lo recibir ele bem. zal het terug E ontvangen. também sei sempre. Daarom altijd Nós precisamos de foco. moeten wij gefocust zijn Arriba de cruz. op het kruis. Maneira Cristo vai caminhar. Zoals Jezus de weg is gegaan. Se ele tinha. Leer van hem. Não estava tão fácil. Het was niet makkelijk, Mas estava tão possível. maar het was wel mogelijk. Você estava tão sábio. Want hij wist, Tu também, cruz tem vitória. aan het kruis zit er over